Svensig, Ventwit 28. Nashville van de Kleinheide, geboren op 16 april van 2013. Born the 16th of April. Nashville heeft een stokmaat van 1,71 meter. Die Höhe 1,71. L'etwaas 1,71 meter, 1,71 meter. Nashville van de Kleinheide is een zoon van Thunder van de Zuidhoeven, van Argentinus, Nimmerdor en Landgraaf, uit de merrie Eclinta van de Bosrand, van Clinton, Haarbreker en Melinor. De BVBA Frans Janssens Dakwerken uit Kulderbos, België, is fokker en eigenaar. Van de 46, dat was toch wel enorm, wat procentueel gezien dan betreft. Maar ik denk dat het vandaag dezelfde kant uit gaat. En kijken of dat Pieter Kenis met Nashville van de Kleinheide, die lijn die we nu toch weer drie combinaties hebben na elkaar ingezet, of dat we die gaan verder trekken. Pieter bereidt Nashville van de Kleinheide, een zoon van Thunder van de Zuidhoeven, een van onze paradepaarden uit de Belgische fokkerij, Thunder van de Zuidhoeven, die jammer genoeg vorig jaar overleden is. Maar heeft, de hengst heeft ontzettend veel toppaarden voortgebracht. En deze komt uit de moeder van Clinton. De fokker is Frans Janssen, die overigens nog mede-eigenaar is van deze hengst, samen met Jan Vermeire Horses BVBA. Typische zoon van Thunder in zijn model, maar ook in zijn manier van springen. Goede afdruk, veel ruggebruik. Voorbeen snel genoeg weg. Ja, heel mooi. Nou, deze hengst heeft afdruk, kwaliteit, vermogen. Mooi over die laatste. Prima werk. Ja, en ook hier zetten we een sterretje bij, Jan. Ja, sterretje. In de gaten houden, die Nashville van de Kleinheide. Svensig, Ventwit 28. Nashville van de Kleinheide, geboren op 16 april van 2013. Born the 16th of April. Nashville heeft een stokmaat van 1,71 meter. Die Höhe 1,71. L'etwaas 1,71 meter, 1,71 meter. Nashville van de Kleinheide is een zoon van Thunder van de Zuidhoeven, van Argentinus, Nimmerdor en Landgraaf, uit de merrie Eclinta van de Bosrand, van Clinton, Haarbreker en Melinor. De BVBA Frans Janssens Dakwerken uit Kulderbos, België, is fokker en eigenaar.
30 van de 46, dat was toch wel enorm wat procentueel gezien dan betreft. Maar ik denk dat het vandaag dezelfde kant uitgaat. En kijken of dat Pieter Kane is met Nashville van de Kleinheide. Die lijn die we nu toch weer drie combinaties hebben na elkaar ingezet. Of dat we die gaan verder trekken. Pieter bereidt Nashville van de Kleinheide, een zoon van Tunder van de Zuidhoeve. Een van onze paradepaarden uit de Belgische fokkerij, Tunder van de Zuidhoeve, die jammer genoeg vorig jaar overleden is. Maar heeft, de hengst heeft ontzettend veel toppaarden voortgebracht. En deze komt uit de moeder van Clinton. De fokker is Frans Jansen, die overigens nog mede-eigenaar is van deze hengst. Samen met Jan Vermeire Horses BVBA. Typische zoon van Tunder in zijn model, maar ook in zijn manier van springen. Goede afdruk, veel ruggebruik, voorbeen snel genoeg weg. Ja, heel mooi. Nou, deze hengst heeft afdruk, kwaliteit, vermogen. Mooi over die laatste. Prima werk. Ja, en ook hier zetten we een sterretje bij Jan. Ja, sterretje. In de gaten houden, die Nashville van de Kleinheide.